Als cultureel geïnteresseerd canvaskijker kent u ongetwijfeld de film Everything You Always Wanted to Know About Sex, But We're Afraid to Ask van Woody Allen. In die film suggereert Woody Allen dat het menselijk lichaam wordt bestuurd zoals een duikboot of een ruimteschip. Vanuit een soort controlekamer die zich in de hersenen bevindt en waar ingenieurs en technici bepalen wat dat menselijk lichaam doet en zegt. Wij zijn aanhangers van deze interessante theorie. En als Jean-Luc Dehaene ons land bestuurt, vragen wij ons af wie de indrukwekkende duikboot Jean-Luc Dehaene bestuurt. Ex-wachters, die dat niet meer deden. We liggen rustig. Wie? Ja, dan. Wilde jij hem zo rustig laten liggen? Want ik ben hier van onder bezig. Dus... Oké, okay, gewoon plat. Ja. Zeg, Guy, dan kunnen we ondertussen even de bril schoonmaken. Ja, want ik zie dus niks meer. We zien niks, nee. Okay. Woensdag alles weer normaal kan functioneren. Jongens, we moeten dringend druk aflaten. Ik paard is, ja, maar niet langs onder, niet langs onder. Oké, dan geven we dan. Geven. Geven. Piloten die ook weigerden nog naar vlucht mensen mee te nemen. Goed. Oké, jongens, fantastisch. Merci. Merci. Okay, ja, ja. Goed. Natuurlijk zijn er nog een paar goed menende CVP. Kus, degoutant, van Smagels en ze zwarte zijn, doei. Vies. Klein momentje. Van het feit dat ze Vlaming zijn en niet de loutere uitvoerders van de Belgische evenwichten. En de veiligheid doorslikken? Ja, oké. Op een debat in Leuk. Aandacht, Pellekes rechts. Ja, doe het. Meer gestroomlijnd, alleszins. Ja, en nog eens met de linker. Oké. Dialoog. Ik zou hier... Is weg. Tju. Wat is er? Geblokkeerd, hè. We zijn geblokkeerd. De rechter bovenarm weer. En het is nogal logisch dat de status quo van deze staat... Harder trekken. ...staligen in dit land. Niks. Vorige week. Waar zit Tom? Tom zit in de bijnier. De linker bijnier. De linker bijnier. Alarmfase 2, onmiddellijk roepen. Oké. Okay. Tom? Ja, jongens, wat is het probleem? Er is een probleem. Direct komen. Oké, okay, ik kom. Ik rijd. En de afbetaling van de staatsschuld zijn Luc. Rustig. Voilà. Wat is er? Kijk eens, blokkage. Hier, ja. De schouder weer. Dat is niet op zich. Voilà. Oh, oké. Okay. Ja, het is in orde. Bedankt. Hè. Ja. Schip okay. Los. Dat is wel vervelend, hè? Ja, ik weet het. We moeten daar naar kijken. Dat is slijtage, denk ik. Inderdaad, in de andere. Oh, jong. Waarom zitten wij te lachen? Oeh, was dat geen goed mop? Het gaat over Semira. Oei, oei, oei. Hey, zet af. Tristig of bezorgd? Ernstig, bezorgd. Ernstig. Deze nieuwe legislatuur van het zonder verlangen. Dat kan ik niet doen. Kijk, hè. Joep. Ja, in a good way. Ja, de confidence is there now. Ja, in a good way. Speel no goal. Maar mannen, stop daarmee. We zijn oh, kom aan, dat is toch plezant. We maken ons belachelijk. We maken ons populair. Ons toch zitten. Ja, dat is ook leuk. Want ik kan stop daarmee. We doen het niet. We vangen onszelf ernaar. Ik kreet, jongens. Stop af. Let the beast go. Daarnaast ook nog. Een klein beetje. Oké, dan toch laten doen. Zeg, volgende keer. Een belastingsbegroting die dus ten laste komt en op de schouders gelegd wordt van het meest energieke deel van de bevolking. Oh! Waarom? Wat is dat? Je hebt te lachen? Ja, dat is een nieuwe functie. Een vrijspraak met een bittere naast. Zet dat toch aan. Sorry, mannen. Sorry. Oh, voilà. Goedemorgen, premier. Waar zitten we? We zitten in de zevende dag. Oh nee, dan is het zondag. Ja. Is het met Fladderken of met Chantal? Het is Fladderken. Fladderken. We zullen eens rap komaf mee maken, zeg. U wil stadslijsten in Brussel tegen het Vlaams Blok, klopt dat? Stomme vraag. Laat hem voelen wie de baas is. Stuur hem door naar de volgende vraag, deze pakken we niet. Zeg, en mag je beginnen met een doen, ja. Meerderheid eventueel? Ondanks het laatste zinnetje, ik heb heel eerlijk gezegd, je doet je plezier dat dat het belangrijkste politiek probleem van het moment is. Laten we over andere dingen praten. Kom ik even op de State of the Union, de begroting. De loonlasten verlagen met 200 miljoen over 4 jaar. 200 miljoen? Hij is in vorm vandaag. Dat is 200 miljard. 200 miljard. Mark, 200 miljard, 200 miljard. Check en double check, ik weet zeker. 200 miljard, 200 miljard. 200 miljard. Geef het hem. Dan gaan we rechtstreeks. Aftellen. 3, 2, 1, 2.
Moest het maar met 200 miljoen zijn dan? Dan zou ik zeggen dat is een realistisch plan, maar het is 200 miljard. Excuseer, 200 miljard.